geachte gasten en aanwezigen, welkom bij de Bombini for Business Summit op Curaçao. En het is mij een eer en een genoegen om vandaag het programma aan u te presenteren. Dames en heren, ondernemers, bom dia, Bombini naar Curaçao. Tweede Bombini Business bijeenkomst. Ik nodig u uit om de overeenkomsten in de verschillen te ontdekken, die in u, de avonturier en ondernemer, wakker maken. Ik ben blij elk van u hier te zien en wil met u de kracht van het Koninkrijk verder vormgeven. Kansen en mogelijkheden ontdekken en benutten om uiteindelijk samen heel veel geld te verdienen. Maar zoals je dankt, bonsiman. Als je ondernemers bij elkaar brengt, er altijd mooie dingen gebeuren. Simpelweg omdat ondernemers meteen willen weten, hé, wat doe jij dan? Hoe kan ik van jou leren? Wat kan ik bijdragen aan jouw succes? Wat zou jij voor mij kunnen doen? En daar wil ik jullie dus ook voor bedanken. En ik wens ons allemaal een paar prachtige dagen toe en daarmee ook een verdere versterking voor een unieke band tussen Nederland en Curaçao. Dit convenant is een bewijs van die samenwerking. Hoe we over en weer van elkaar kunnen leren, elkaar verder kunnen ondersteunen waar het betreft verder verbeteren van de governance, verder verbeteren van het bestuur, van de financiële huishouding. En op al die punten ook vanuit Nederland proberen zoveel mogelijk expertise die daar is in te zetten. Samen het Koninkrijk ondernemender maken. Gaan we het doen? Ja! Succes!